Deze podcast maken we samen met Join, de fietsapp voor alle wielrenners. En deze tour nodigt Join je uit voor Tour de France. Heb jij nou een fietsvriend of vriendin die ook wel wat Join kan gebruiken in zijn of haar leven? Nodig diegene uit voor een gratis proefperiode van 30 dagen en win zelf de gekke prijzen. Ga meteen naar join.cc/tdf. Laat je gegevens achter en misschien win jij een van de dagelijkse prijzen of nog veel beter, die eervolle vermelding in de podcast. Bonjour mes chéris, Villatour se réveille doucement. Profitez-en bien aujourd'hui. Mannen, goedemorgen. We gaan eraan beginnen. Mag ik vaststellen dat het een valse start is? Want er begon de man aan mijn rechterzijde tegenover jou, Jim, begon over receptoren. Wat voor receptoren en waarom begon die daarover? Ja, ik kan het beter aan hem vragen. Nee, niet. Nou, ik wil het eigenlijk jou even laten uitleggen als inspanningsfysioloog. Dan pakken we jou en geven we meteen jou ook die rol. Hij begon tot mijn schrik over adenosine receptoren. Of tenminste, hij begon over het hormoon en nog niet over de receptoren. Maar... Het is 6:55. We zitten in Frankrijk. En we zijn boos, want we hebben geen koffie. We hebben geen koffie. Wat doe je? Je hangt toch de slingers op. Ja. Want adenosine zal vrij blijven deze ochtend. Het zal niet binden aan cafeïne. Zullen we afspreken dat dit de eerste en laatste keer is dat we zonder koffie deze podcast opnemen? Ja. Heb je lekker geslapen, Sam? Medio. Jij hebt een regel voor jezelf, hè? Eerste keer een nieuwe plek. Ja, dan moet je jezelf even de tijd geven. Ja. Gaat nooit van achter. Dus in die zin geen verrassingen. Zou het aan de plek zelf liggen? Want dat kan ik me niet voorstellen. Nee. Gewoon even de hele dag in de auto. Verandering van situatie. Ja. Duurt altijd een nachtje. Maar de plek zelf is... We mogen het denk ik wel idyllisch omschrijven. Hoe de droom. We zitten in de droom in het plaatsje Komps. Jij bent er al vaker geweest, hè? Ik ben hier naartoe gereden over wegen waar ik wel gekoerst heb, ja. Ja. Ik kwam in één keer naar boven. Hoe zou je dit landschap beschrijven? Gewoon even in een paar zinnen. Mystiek. Pittoresk. Uitdagend. Lekker. Als een droom. Nou, mooi. Een rêve. Jim, ga je het hier kunnen? Beetje fietsen? Beetje fietsen, ja, zeker wel. Jij lag vanochtend vroeg in het zwembad al. Ja, ik dacht ik was voor de wekker wakker. Dat is meestal geen goed teken. Dus, of een teken van ambitie, dat kan ook. Het zou kunnen, ja. Maar het zwembad doet het. Nee, het is prachtig hier. Ja, lekker zwembad. Nou, ik ben niet zo'n zwemmer, maar toch. 3 weken, mannen. Althans, ik 3 weken. Jullie 1 week. Zo is het. Daarna komen Thomas en Lau, voor de goede orde. Voor degene die denkt, wie de fuck zit hier aan tafel, man? Wie zijn deze 2 spelers? Nee, we gaan het hebben over de etappe van vandaag. Bonjour. Aujourd'hui, la première étape. 206 kilometer de Florence à Rimini. Zaterdag 29 juni, etappe 1. Florence Rimini, 206 kilometer, 7 klimmetjes, 2 keer de tweede categorie, 5 keer de derde categorie. De laatste top op ruim 26 van de meet, 3600 hoogtemeters al. Al viel me op dat verschillende media een beetje varieerden in aantal. 3500 heb ik gelezen, 3800 heb ik gelezen. Dus je moet even vaststellen wat... Nou, we hebben het routeboek. Precies, dat is het roadboek. Ja, wat de Goofmeister zegt. Als de Goofenbaffer het zegt, dan is het... Volgens mij zei hij 3600. 5:30, verwachte aankomsttijd. We gaan een hele lange dag voor de televisie hangen. Het parcours, etappe 1. Jim, wat kunnen we ervan zeggen? Uitdagend. Nee, het is weet je, er kunnen hier dus echt 60 man winnen vandaag. En er kunnen dus ook 60 man de gele trui pakken. En wat 3700 hoogtemeters? Ja. 3600. Hoe zwaar is dat? Ja, dat is een dus een ronde van Vlaanderen. Dat zit ergens rond de 2000. En een Luik-Bastenaken-Luik gaat net over de 4000 heen. Een kleine 4000 meestal, hangt een beetje van het parcours af. Dus ja, je zit hier een beetje naar zoiets wel te kijken. Sam, een beetje tussen de... Maar wat langere beklimmingen, hè, trouwens. Dat is wel natuurlijk een groot verschil. Dus het is meer misschien een Lombardije / San Sebastian. Ja. Wel een Sam-Omreetje trouwens. Ik had het niet erg gevonden. Nee. Los van de warmte. En ook denk ik geen onbelangrijk detail. Ik denk dat het dusdanig lastig gaat zijn vandaag en zowel morgen... Dat er misschien al een soort
hiërarchie of duidelijkheid in het peloton is, die hopelijk een beetje stressontnemend ook is. En dat zou, misschien selecteert zich dat ook wel uit vandaag, dat het eigenlijk dusdanig lastig is dat er geen tijd is voor hectische treintjes en dergelijke. Nee. Dus dat zou misschien een geluk bij een voor sommige ongeluk kunnen zijn. Welke scenario's liggen er? Wat koersverloop wat jou betreft? Wat kunnen we verwachten? Het meest waarschijnlijke beginnen. Ja. Of tenminste, mijn meest waarschijnlijke scenario. Ja, ik denk, kijk, die eerste beklimming van de tweede categorie. Die is meteen 12,5 kilometer tegen 5%. Ja, dat maakt dus eigenlijk wel dat er een hele sterke kopgroep. Als er een kopgroep vormt, het een hele sterke kopgroep meteen is. Nou, daarachter zal dan wat controle komen. Maar ik denk dat de kopgroep niet heel veel ruimte krijgt. En de finale, die begint dan echt. Eigenlijk, nou, dan ligt er natuurlijk al op, 86 kilometer tussensprint. Dus die is de groene trui op te halen voor die kopgroep. Dus daar wil een hoop mannen in zitten. En dan op 129 kilometer voor de finish begint eigenlijk echt de finale. Want dan krijg je vier beklimmingen. Twee van tweede en twee van derde categorie. En op 129 kilometer van de finish zit een soort van een dwars door Vlaanderen punt voor de Canarieberg. Ja. Dus ik ben heel bang dat er in heel veel ploegbesprekingen gezegd wordt van ja, daar gaan we. Ja, daar draait het peloton eigenlijk naar een best lange afdaling rechtsaf, een best smalle brug op. Naar welke klim is dat? Sorry. Ja, dat is dus voor de Côte de Barbotto. Ja, tweede categorie. Die begint gewoon met een brug die eigenlijk zo breed is als één weghelft. Ja. En daarvoor dus, ja, voor die brug slaan ze rechtsaf die brug op. Belangrijk moment. Dat is een belangrijk moment en daar begint dan de finale. Denk ik. Hè? En daar kan dus ook een soort van, ja, ieder scenario zich ontvouwen, afhankelijk van hoe hard daar die koers wordt gemaakt door bijvoorbeeld de UAE. Ja. Wat verwacht je, Sam? UAE. Hè? Dus er is veel gezegd over de concurrenten van Tadej Pogacar, die komen wat undercooked, zoals ze dat dan zeggen, de Tour in. Hè? Dus die zullen naar verwachting een top aan het eind van de Tour hebben. Wegens allerlei redenen. Tadej Pogacar gaat meteen de gashendel opendraaien. En dus ook zijn ploeg. Tegelijkertijd heeft zijn ploeg 3 weken koers voor. En die wil je niet op dag 1 meteen helemaal. Het nekje omdraaien is het niet. Maar zoveel werk geven. Wat zal de overweging zijn, denk je? Wat zijn de opties? Ja, stress vermijden. Ook wel toch een uitputting misschien wel willen creëren richting zijn concurrenten. Vanuit de gedachte dat Jonas misschien met een lichte achterstand aan de Tour begint. En hij zelf zich wellicht heel erg goed voelt. Ja. Het is de vraag of dat het echt de ploeg soort van ontzettend veel zwakker maakt als ze gewoon hun ding gaan doen op kop. Ja. Als ze weten donders goed, zeg maar, hoe hard dat ze kunnen moeten trappen om de rest zeer te doen, maar zelf niet helemaal over de kook te gaan. Poggi daar gelaten. Is er ook nog een scenario mogelijk dat Poggi zegt, jongens, blijven jullie maar in je kots vandaag. Ik ga het wel, als het lukt, in mijn eentje, dan zou het mooi zijn. En anders laten we gewoon de koers zijn. En dat hij het zonder steun gaat doen. Dat hij al gaat, bijvoorbeeld, als er nog 3 man op kop zitten. Ja, maar dan rijdt dus Soler nog op kop en dan zou hij 3 beklimmingen voor de finish al moeten gaan. Zoiets? Ja, dat zie ik dus. Ja, kijk, als je Jonas echt onder druk zou willen zetten, dan zou je dat dus moeten gaan doen. Ja. Ik vind dat een minder waarschijnlijk scenario dan dat je inderdaad gewoon als UAE de controle neemt. Dat betekent ook dat je waarschijnlijk bovenop de laatste beklimming, nou met dan zitten er nog misschien 15 man in het wiel. En dat zal al, maar dan is UAE echt nog wel sterk vertegenwoordigd waarschijnlijk. En dan is het nog steeds 26 kilometer voor de finish. Dus dan is het heel spannend. Wie komen er nog aansluiten? Ja. De afdaling is ook redelijk technisch. Jij hebt het digitale routeboek voor je. Ja. Wat valt je op? Dat de afdaling ook wel redelijk technisch is. Ja? Naar San Marino. Ja, dus, de laatste klim San Marino. Ja, voor zover mogelijk zal het ook wel een grote strijd zijn om daar als eerste boven te komen. En vrij baan te hebben naar beneden. Ja. Want tegenwoordig worden er ook heel veel tijdsverschillen die ontstaan in afdalingen. Ja. Dus daar zal wel een groot belang aan gehecht worden. Ik heb echt het idee dat het afdalen inderdaad tegenwoordig, dat is alleen maar op scherpste van de snede. Ja, enorm. Waar vroeger nog wel eens gewoon geneutraliseerd, maar in ieder geval verstandig naar beneden werd gereden, is nu altijd alles vol gat. Ja. Bijvoorbeeld de Giro vorig jaar met Primoz, dat was gewoon iedere top
naar boven sprinten. Zodat hij bij de eerste zeg maar de afdaling in kon gaan. Omdat er altijd een potentieel gevaar om de loer lag. Dus dat zal vandaag denk ik niet anders zijn. Andere punten in het parcours nog die relevant zijn. Waar we als televisiekijker naar uit moeten kijken of bij moeten opletten. Nou ja, vooral die laatste beklimming. Die is eigenlijk wel interessant. Dat is eigenlijk, die is niet super stijl namelijk. Die 7 kilometer, 4,8%. Dat is een beetje een inspanning als je ook op Strava kijkt van 14 minuten. Er zit tussen in halverwege die klim zit nog een stukje vlak. En wat spannend gaat zijn, is ja, welke renners daar nog net wel of net niet mee kunnen. Ja. Hoeveel mensen, hoeveel renners denken vandaag, worden vandaag wakker en denken, vragen jullie beiden, denken te kunnen winnen? Of mee te kunnen strijden om de winst? Ja, het halve peloton ongeveer. Ja, want het zijn er veel inderdaad aan het begin van de Tour. Mm-hmm. Omdat iedereen moraal heeft en hoop heeft. Maar even realistisch gezien. Er zijn dus ook heel veel renners, en dat is denk ik ook wel interessant, die hier nog denken van, ik kom eigenlijk niet in de Tour voor een klassement, maar ik blijf toch maar mijn karretje aan blijven haken. En dat doen ze dan vandaag en morgen. Terwijl ze eigenlijk er beter voor zouden kunnen kiezen, juist in de finale. Nou, ik laat me op wat achterstand rijden, want dan heb ik dinsdag bijvoorbeeld een serieuze kans als je een klimmer bent. Je zei daar gisteren in de auto hier naartoe, zei je daar iets interessants over. We gaan aan het eind van de etappe kijken wie de laatste 20 zijn. En of daar renners tussen zitten die daar... Ja, of daar bijvoorbeeld een Geraint Thomas tussen zit. Ja. Dan weet je wel dat hij tussen zin op dinsdag heeft gezet. Dat soort renners, dat zou heel goed kunnen. Zou een scenario kunnen zijn. En het is deze morgen wakker worden waarschijnlijk met... Ja, vandaag is een potentiële dag om een legende te worden. Ja. Een gele legende. Maar als die vroege vlucht inderdaad pas gaat ontstaan op de eerste klim, na 35 kilometer, dan is het gewoon vol koers op die klim. Ik denk dat dan die gedachte is, dat dan het aantal renners die denkt dat kan winnen, van 60 serieus gereduceerd is. Ja, maar dat is echt super pijnlijk. Daar zal dan vol gas omhoog gaan. Sam, een ander element van vandaag is de warmte. Ja. Een punt waar jij op blijft hameren. Hoeveel renners komen vandaag naar buiten in een hotel en denken, kaak, het is nu al warm. Ja, dat hangt af van hoe dat je die airco hebt laten blazen. Ja. Als je ijspegels aan je hoteldeur hebt, dan heb je echt, dan kom je echt in een soort sauna terecht. Hou je daar rekening mee, praktisch gezien? Als je daar nu pas rekening mee gaat houden, dan heb je een probleem. Ja, maar dat is een probleem, je kunt er in de wedstrijd natuurlijk wel... Er zijn wel strategieën voor om dat echt zo goed mogelijk te managen. Maar de echte adaptatie en hoe dat je daar echt puur fysiek mee omgaat. Ja, dat heeft wel in de week hiervoor moeten zitten. Jim, jij zei gisteren, ik vroeg aan jou, wat voor renners hebben nou het minst nadeel van 33 graden en 1 Beaufort? Hè, wat vandaag aan het worden in San Marino. We hebben gisteren het meest voordeel? Het minst nadeel. Oh, ja. Dus, oh, ja. En toen zei jij, ja, lange, dunne renners, maar... dat valt allemaal in het niet. Dat oppervlak wat je dan hebt en dat voordeel wat je daarbij hebt, relatieve voordeel, valt allemaal in het niet bij... Ja, bij gewoon hitteacclimatisatie. Ja. Dus de meeste renners tegenwoordig, of de meeste renners met een beetje ambitie hier in deze Tour, die doen wel een hittetraining. En die zijn ook wel bezig met die acclimatisatie in de weken hiervoor. Ja. En zelfs al hittetraining is tegenwoordig ook het hele seizoen door wel een beproefde strategie, omdat hittetraining... Uit onderzoek blijkt niet alleen goed te werken tegen fietsen in de warmte, maar zelfs ook presteren in de kou. Het heeft eigenlijk ook wat effecten bijvoorbeeld op dat je hematocriet. En het heeft eigenlijk een beetje hetzelfde effect, een verkleind effect zoals hoogtetraining. Als je dat goed aanpakt. En actief, een belangrijk onderdeel van jouw training door het jaar door? Of, ook om hoogtestages, dus niet om het effect zeg maar te doen ontstaan, maar je kunt wel... De hoogteprikkel zeg maar voort laten duren als je thuis bent bijvoorbeeld. Exact. En verschilt het nog binnen ploegen hoe actief ze daarmee omgaan? Ja, dat denk ik wel. Trekt er heel vooruitstrevend in? Van Visma dat ze daar juist mega goed in zijn? Nee, wij zijn er denk ik niet vooruitstrevend in, maar het begint wel zo te komen. Ja. En ik denk dat dat redelijk representatief is voor de meeste ploegen in de World Tour. Maar er is wel, naar ik weet, zijn er wel 1 of 2 ploegen die er echt bovenuitsteken. Bovenuitsteken. Ja. Wat doen die dan? Even ze zonder... Wat ze echt concreet doen, dat weet ik niet precies.
Maar het komt gewoon neer op heel veel op de rollers zitten. Ja. Met extra kleding aan. Ja. En dan goed veel vocht verliezen. Ja, als je het goed wilt doen, moet je eigenlijk wel 5-6 keer per week. Minstens 3 kwartier je kerntemperatuur eigenlijk tot ongeveer 38,5 graad laten stijgen. Ja. En dat kan je... als je in hele warme omstandigheden traint, kan je dat misschien buiten voor elkaar krijgen. Maar dat is al heel erg lastig. Dus dan kan je beter bijvoorbeeld na een training nog even binnen met wat kleren aan op de rollen. En dan bijvoorbeeld met een kerntemperatuursensor dan meten of je ook goed bezig bent. We gaan het vandaag zien of het effect heeft gehad. Zullen we het over de favorieten hebben? Is goed. Kom maar door. Ja. Wie schrijf je op vandaag? Ja, in principe. Het is echt denk ik bijna de lastigste etappe om te voorspellen. Omdat er 60, 80 man misschien wel deze etappe kunnen winnen. En zo'n eerste rit van een grote ronde is ook altijd zo. Dit is echt zo gek. Ja. Ik bedoel, we gaan wel iemand noemen, toch? Maar het kan echt, wat dat betreft, zijn er zoveel scenario's mogelijk. Maar moet ik aftrappen? Doe maar. Oké, ik heb als iconen gezegd hè, in de voorbeschouwing. Ja. Wat ik echt een supergoeie keuze vind. Ja, ja, maar echt. Ploeggenoot. Maar ook de beste man die komt uit Midden-Italië. Ergens volgens mij uit de Apennijnen of de Abruzzen. Ik weet het eventjes niet zo. Maar die zal zich hier wel extra geëmotioneerd voelen. Ja. Een geëmotioneerde Italiaan. Schrijf die maar op. Maakt gekke bokkensprongen. Nee. Schrijf jij op zo? Ja, hij staat genoteerd, zeker. Ja. Nou, ik denk wat dat betreft, het is wel een rit. Verwacht na die afdaling dat er nog wel wat mannen aansluiten. Misschien ook wel wat rappe mannen. Maar dan ontstaat er toch wel iets van een finale. En dan is het voor de klassementsrenners of de renners die, zelfs als een Van der Poel of een Wout van Aert er nog bij zit, is het natuurlijk heel lastig nog iets te doen. En, je noemt ze, Wout van Aert, Mathieu van der Poel. Geef er eens wat woorden aan. Mathieu van der Poel. Oh, ja, ik heb beetje het idee dat meneer iets in zijn schild voert. Die is weer... Nee, ik denk ik denk dat hij heel oprecht is dat deze rit... Kijk, als ze echt willen, zit Mathieu hier niet bij in de finale. Ja. Aan de andere kant, wat hij in Luik... Uiteindelijk komt hij in de finale ook weer terug. Ja. En hij heeft een Lombardije gereden die indrukwekkend was. Hij heeft een Strade gereden die indrukwekkend was. Dus ja, als je dat allemaal kan, kan dat hier ook. Alleen, het is wel bij... Ja, de gratie van dat er niet vanaf 129 kilometer voor de finish... Pogacar besluit, ik rij Soler alvast voorbij en ik zie jullie bij de finish wel. Als dat gebeurt, dan is het voor Mathieu onmogelijk. Maar ik vind dat toch niet zo waarschijnlijk. Ome, één naam. Ja, ik zou zeggen Bettiol. Ja? Ja, nog steeds. Die had je al gepakt natuurlijk. Nou, maar ik moet ook zeggen, ik ben echt heel slecht in voorspellen. Ja? Wist je dat mijn vrienden graag met mij naar het casino gaan? Hey. Ze komen altijd winnen thuis. Ze hebben gewoon precies gegokt op de dingen die ik niet kies. En dat is altijd prijs. We schrijven die nemen we mee. Ja, die nemen we maar mee gaan deze tour. We gaan langzaam afsluiten. Vergeet wie zeg jij trouwens? Een dagje erop. Nou, ja, ik knijp het eens uit. Laat ik eens even voor de mega scherpstaande en frisse ogende Primoz Roglic gaan. Oh, interessant. Ja. Heel mooi. Ja. Hoe dan? Klein, sprintje? Klein groepje. Ja. Heel klein groepje dan? Groepen tegen... sprinten tegen Bettiol. Primoz in de eerste. En dan Primoz wint. Ja, maar dat is niet onmogelijk inderdaad. Ja, Primoz, ze laten hem niet rijden, toch? In de lute. Ik zie het niet gebeuren. En dan zitten we hier vanavond. Ja, precies. Jim ziet het niet gebeuren. We gaan afsluiten. Vergeet niet... De Tour de France van onze vrienden van Join, hè? Dus Friends, hè, mensen. Ja, we hebben hier sprake van. Een woordgrap op hoog niveau. We hebben een aantal mensen bij Join werken. Ja, dat is echt. Die zijn begiftigd met het woord. Join.cc/TDF. Vriend aanmelden voor 30 gratis dagen. En meteen zelf ook in de prijzen vallen. Morgen gaan we shout-outs geven in de podcast, hè? Dus als jij nu op Join.cc die naam van die vriend die Join moet pakken... invult. Ja. Dan moet je zeggen, en waarom? Dit is Harry. En Harry die moet gewoon even 12 kilo kwijt. Dus die moet nu Join gaan gebruiken. Dan gaan wij Harry even shout-outen. Ik heb zo het gevoel dat we nog ANWB verkeersinformatie ook moeten doen nou of zo, weet je wel. In de vroegte, achter zo'n microfoon. Op de A27. Ja, op de A27. Toen zegt de meterpaal. 12,1 en 12,2. Knooppunt Zonzeel, verkeersinfarct. Blijf lachen vanochtend. Wat gaan we doen, Sam, vandaag? Hey, als we koffie op hebben? We gaan trainen. Ja, we gaan trainen. We gaan een route maken waarbij beide
zeg maar, aan hun trekken komen. Lekker. Dat bedoelt hij dus heel veel omhoog, hè? Ja. Zodat hij bovenop wel wacht op ons. Ja, dat zegt hij nu. Heel weinig vlak. Ik zei tegen Jim, maar ze gaan, nou gaan we dus deze. We reden hier naar boven, die klimmetjes op met de auto en toen nog. En zei ik, jezus, dan moeten we met... Ik denk dat er 100 mensen zijn op deze wereld die deze klim... Ja. Of 50 of zo harder kunnen... net zo hard op kunnen als Sam. En daar gaan wij mee. Daar gaan wij mee fietsen. Nee, dat valt wel mee. Nee, maar ik moest hem toch wat angst in, Sam. Als ik die nieuwe bike van jou ook zie. Weet je. Daar kunnen we in ieder geval mee wedijveren. Ja, hè? Nou, wedijveren. Kan wel eens van korte duur zijn. Met de fiets dan. We gaan vandaag lekker fietsen. De dag gaat beginnen. Salut à ce soir. Kom maar bij mij. In mijn armen, ik zal u beminnen, doen vergeten, kom maar bij mij. Viens à moi, au cœur de mes bras, je t'aimerai, te faire oublier, viens au Vincent.